Viewtech is verkozen tot Limburgse KMO van het jaar. Het bedrijf wordt door werkgeversorganisatie Unizo gelauwerd om de ondernemerszin van zaakvoerder Ismail Ben Allal. Viewtech is doorgebroken door het rendement van zonnepanelen te verhogen. Hierdoor wordt de terugverdientijd korter. De Looise technologie verovert heel de wereld. Dit is een zonnekanon. Met één flits kan het rendement van dit zonnepaneel gemeten worden. Viewtech checkt zo of de 350 kilowattuur niet enkel beloofd, maar ook gerealiseerd wordt. Bovendien worden panelen ook gescand op onzichtbare fouten. Alles in het teken van terugverdientijd. Het grote verschil tussen ons en anderen is dat wij echt wel starten vanuit een technische aanpak en proberen eigenlijk die techniciteit om te zetten in producten die de mensen begrijpen. En vanuit die producten zeker het verschil kunnen maken in, ik ga een voorbeeld geven, ervoor zorgen dat bijvoorbeeld zonnepaneelinstallaties misschien niet goedkoper zijn, maar wel sneller terugverdiend zijn. Dus, en dat echt door techniciteit in de producten. Viewtech in Tessenderlo telt 35 medewerkers en plaatst dus niet zomaar zonnepanelen. Het bedrijf onderzoekt de verhoging van het rendement en de verlenging van de levensduur. Iedere installatie die door Viewtech geplaatst wordt, bevat eigenlijk ook een batterij. En die batterij die zorgt er eigenlijk voor dat je zonnepaneelinstallatie, dat je daar een veel kleinere omvormer op kunt plaatsen, zodanig dat die omvormer veel efficiënter gebruikt kan worden. En daardoor betaalt u ook minder prosumententarief. Dus u gaat minder stroom op het net zetten en meer van de stroom die de zonnepanelen opwekken onmiddellijk gaan verbruiken. Met de Pitbox brak Viewtech enkele jaren geleden internationaal door. Het begin van een succesverhaal. Het bekendste product van ons is bijvoorbeeld de PID-box, de Pitbox. En dat is eigenlijk een toestel wat tussen de zonnepanelen en de omvormer geplaatst wordt. En dat zet 's nachts een bepaalde lading op de zonnepanelen die ervoor zorgt dat zonnepanelen eigenlijk efficiënter worden, dus meer vermogen gaan leveren en daardoor ook een langere levensduur hebben. En dat is eigenlijk het product wat er toch wel voor gezorgd heeft dat we internationaal actief zijn. In meer dan 42 landen verkopen dat product.